Oké jongens, hier ben ik met een simpele kaarttruc. Eerst toon ik hem jullie, dan geef ik jullie de uitleg. Ja, ik heb een 6 en een 7, een ruiter en een klaveren. Ja, jullie mogen er tussen steken. Ik doe het nu eventjes voor jullie. Hier ertussen. En hier. Het stapeltje bijeen. En nu aanbrengen camera. Dit waren jullie 2 kaarten. Oké, nu de uitleg. Er is eerst iets dat je moet doen. Je kiest een 6 en een 7. Deze 2. Natuurlijk werkt het truc niet echt. En deze kaart. En even zoeken. Deze kaart. Die 4 kaarten heb je nodig. Die steek je van onder en deze van boven. Dat weet je publiek niet. Vraagt of ze er tussen willen steken. Ja? Zegt eerst wat kaarten je hebt, maar laat het ze niet te lang zien, anders anders kunnen ze het goed onthouden. Steek er tussen. Je knijpt op deze stukjes heel goed. En dan doe je zo. En dan haal je deze 2 kaarten over. En dan zijn deze 2 kaarten, zogezegd de kaarten die we er juist tussen gestoken hebben. En dat was het truc. Ciao!